In 2013 ben ik begonnen met fotografie en daar ben ik, heb ik een camera gekocht. En dan 2016 had ik echt zoiets van, nou, weet je, ik heb helemaal geen zin meer in die zonsondergang en die gebouwen. Ergens half september 2016, toen kwam ik het tegen op internet. En toen dacht ik van, oké, dat kan ik ook in mijn eigen stad. Niemand doet het hier. Eigenlijk is het hele noorden volgens mij niet. En toen ben ik gaan zoeken en toen kwam ik bij de treinpassage terecht in Sint-Jacobstraat. En daar verkopen ze die poppetjes. Dus daar heb ik mijn eerste set poppetjes gekocht. Bij de Oldenhoven neergezet en eigenlijk sloeg direct de eerste foto al aan. Ja, en dan ga je even kijken van, ja, oké, wat kan ik nog meer? Klopt het dat het hier begonnen is? Hier is het begonnen. Dit was mijn eerste setting. En wat ben je nou aan het doen? Er is eentje omgevallen, dus die zet ik nu weer recht. Zodat hij weer een paar weken mee kan. Hey Henk. Hoi. Dat is goed, ja zeker. We hebben nou al twee maatjes bekeken. Goeiedag. En heeft hier ook nog één staan, toch? Hier staat ook nog één en er staat eentje verderop ook nog. Dat is een nieuw, hè? Die met schaapjes, toch? Ja, die met schaapjes. Ja. Even bekijken? Ja. Loopt u maar even mee. Hoeveel van deze plakjes hast in de stad? 19 plekken tot nu toe. En het binnen geheime kunstwerkjes. Ja, ze zijn wel geheim, maar je kan ze wel vinden op Google Maps. Dus dat is helemaal zo klein. Dus, ja, Knap hoor. ja. Iedere week lopen de stadsgidsen lopen met hun bezoekers lopen ze langs de stadswandeling. En dan laten ze poppetjes zien. Ja. Een aantal locaties, niet allemaal. Dus ja. Het is toch fantastisch? Zeker weten. Het is echt ook wel hartstikke leuk voor mezelf en voor de stad Leeuwarden. Ik heb in oktober 2012 meerdere hersenbloedingen gehad. Nou, daar heb ik 3 weken in Groningen gelegen om te behandelen. En na die 3 weken, dan moet het roer om. Je kan gewoon niet op diezelfde manier als dat voor die hersenbloedingen was. En dan koop je in mei 2013 een camera. Ja, ik was op stap en we waren op een hardcore feestje. En toen had ik eigenlijk zo'n beetje het gevoel van, dit voelt gewoon niet goed. En toen later op de nacht wel naar huis toe gegaan. Ja, en dan een paar weken later sta je bij Cambuur op de tribune. Ja, en daar voelde ik me helemaal niet lekker. Toen hebben we de huisarts gebeld en die heeft me direct doorverwezen naar het MCL. Nou ja, van het MCL gingen direct alarmbellen rinkelen naar een scan. En toen direct met de rotvaart naar Groningen. Ja, en daar kwamen ze dus direct tot de conclusie, hersenbloeding. En toen heb ik vrijdag, voelde ik me eigenlijk zo beter in het ziekenhuis. En toen kreeg ik zaterdagmorgens, zaten mijn ouders erbij. Ja, en toen kreeg ik er weer eentje. Ik heb echt moeten vechten om er weer uit te komen. Ik had ook echt het idee van, aan de ene kant, ik zag wel iets. Hele witte ruimte omheen. En dat ik echt zoiets had van, maar daar gaan we nog helemaal niet heen. Dus ja, en op een gegeven moment kwam ik bij. En toen zag ik mijn ouders zitten en mijn broer en zijn dochter huilend. En het eerste wat ik vroeg, wat is er aan de hand? Ja, en toen werd mij later het verhaal verteld, maar ik weet van die 3 of 4,5 uur helemaal niks meer. Wat een ongelofelijke wending in je leven. Ja, heel veel. Ja, de hele omslag, maar wel een hele positieve omslag. En als ik nou kijk wat ik nu doe en wat ik eigenlijk daarvoor deed, ja, dan is dit denk ik toch wel een beter leven. Michel, hoe is het nou, Marty? Ja, goed. Het gaat gelukkig wel beter. Het is wel dat ik wel moe ben, et cetera. En vooral als nu ik met jullie op pad ben en ik ben straks klaar en ik kom thuis, ja, dan ben ik echt oververmoeid. En dan pak ik ook gewoon mijn rust. En dan, morgen moet er weer gewerkt worden. Dus dan moet ik wel weer fit zijn. Bist zelf ook al in miniatuur te vinden in de stad? Nee, ik ben zelf niet in miniatuur te vinden in de stad. Dus misschien in de toekomst. Dat ik denk van ik maak zelf een poppetje of laat ik maken van mezelf. Dus dan
ja, we zien wat de toekomst brengt. Misschien kun wij in de montage ook wel een truc toepassen. Ja, dat zou helemaal perfect zijn. Had je nog plan? Wat was nog meer? Nou, ik wil sowieso nog veel meer in de stad doen. En wat ik ook heel erg merk is dat mensen het ook leuk vinden. En ja, dat geeft je ook zelf een heel positief gevoel om door te blijven gaan. En ja, de stad is nog lang niet vol. Dus er kunnen heel veel poppetjes bij.